Want ze willen geen 18. Ze zitten in de... Ja, en zij is ook nog klein voor haar leeftijd. Nog weer nagaan. Oh ja, zo'n beetje sexy zeker. Nee. Wat? 21 al? Ja. Ik heb nooit Ja, hou op. Dat was net. Dit is mijn oproepkaart. Ze hebben dat wel... Misschien wat ze nodig hebben. Dat maakt Minke Jorna werden, klopt dat? Ja. En wennen die op Zuidrom? Ja. Nee, dat ben ik niet. Nou, dat nummer, dat even goed, maar nog maar we dat even zien dat die foto van haar wel die goed is en dat ding dan wel gildig is. Deze is gildig dat... Oh shit, dat doet een jongetje, nou dat is nou een mooi schoft, dus dat kan wel. Nou, wat dat betreft mag zij stemmen, dan krijgt ze stembiljet en dan krijgt ze dit weer van u weer aan. Krijg nog net meer een nummer. Dan krijgt ze net een nummer. Alleen een biljet. Vroeger kreeg ik nog een nummer. Ja, maar dat is voorbij. Moesten we het erin leveren. Ja. Nou, en dit is de stemkaart. En hier zijn, want ik stembiljet. Dat is mooi geluid. Dat is mooi grut. En wat een roeltjes, wat een werk om het al hier op te kleuren. Ze willen alles reetmaatjes, zei je. Zullen we dat wel? Ja. Nee, dat mag niet. Nee, dan ga je hem goed luisteren. Wat had je dan toch, hè, juf Minke? Wat telt hij dan? Telt hij net. Dan is hij onjeldig. En dan hoeveel mooi zijn reetmaatjes? Juist. Maar echt een één Ik zeg net één extra reetmaatje, dat vind ik zo sneu. Nou, dat mooi wel, maar dat telt er net. Dat telt het net. Just, vinden ze er al 20 op? Ja, maar dan weet je niet welke ze nou Volgens mij vind ik Nee, dat weet ik niet. 20 partijen. Zie toch? 20 partijen. Ja, en die roetjes die eronder zitten, die reëren per rij bij die partij. Shit, 20 partijen. Hey, mooi hout. Waar kan lezen wat er helemaal op de bovenste regel is, Tjes? Waar kan lezen wat er helemaal boven doet en wat zit er op de bovenste regel? Ik ken het nog net. Stembiljet voor de verzekering. Voor de verzekering? voor de Oh! verkiezing. Van de leden van de Tweede Kamer, de Staten-Generaal op woensdag 12 september 2012 in de kieskring 2, Leeuwarden. Oh, dit is dus de Dit kent wel jou. trein Wapenskallen is kieskring 2. En die hoort bij Leeuwarden. Leeuwarden. Ja. Nou, en dan staan daar treien van die hokjes maar kunnen. Zie je dat? En dan maak ik er alleen nog in. Ja. En dan maak ik één roensie kleur in. En we moesten naast ik nog even zien dat er nog echt een slot op die Ja, zit. die zit erop. Zit er hier een slot op? Ja. Wow, ja. Vette gutte. Ja. Ja? Dit is een soldaat ook. Net echt groot. Net echt groot. Ja, zit er een slot op? Ja. Zit er een slot op, jongens? Oké. Dan moet je niet meer even komen. Hier Ik niet gestreept, jongens. Want je moet net zien wat je Nee, zegt. die mag er niet. Gooi mijn rijbewijs erbij. Twee weken aan de muur hangen. En wat als je huis nog in de brand vliegt? Wat moet je dan doen? Nou, als het huis in de brand vliegt, en dat is 2 weken geleden dat het in de brand vliegt, dan moet je naar het gemeentehuis gaan en zeggen, nou mijn huis is in brand gevlogen. En dan krijg je een nieuwe kaart. Maar als het vandaag is gebeurd, dan kan het niet meer. Dan kan je niet stemmen. Maar dan heb je geen kiezerskaart. Dus dan gaat het over.